Oké, dames en heren, welkom. Bon dia allemaal. Welkom bij Van & Twil, bij de grote opening. Bon dia. Nou, ik ben Marimar van & Twil hier, de marketing manager en de PR. Dus vandaag is het eindelijk. Sinds 23 juni waren we gesloten. Iedereen vraagt, wanneer gaat het nou open? Nou, vandaag, 9 september, eindelijk is de grote dag waar wij de café gaan openen voor jullie. En het is heel mooi geworden. Het heeft een frisse look. Meer zitplekken zelfs, dus ze kunnen hier met familie komen, vrienden, als je hier even wilt werken. Nou, iedereen is van harte welkom. En natuurlijk straks gaan we ook een kijkje nemen naar de moderne cafetaria, waar je ook heerlijk ontbijt kan nemen, lunch en noem maar op. Dat niet alleen, vandaag omdat wij gaan openen, tijdens de lunch hebben we een leuke actie. Wanneer je lunch koopt vandaag, krijg je een gratis frisdrank van Minute Maid. Nou, naar keuze, je hebt appel, nou noem maar op, heerlijke smaakjes. En daarnaast ook de eerste 100 klanten die bij ons hier langskomen krijgen gratis koffie. Hoe fijn is dat om de dag te beginnen hier bij Van & Twil. En nu komt de grote moment. Ik vraag even Marcel, onze store manager, om met mij hier samen te staan. We gaan nou vanaf 5 aftellen en dan gaan we samen de knop drukken. Zodat wij even een kijkje kunnen nemen. En dan nodig jullie uit ook om hier naar binnen te gaan. Om even een kijk te nemen. Maar daarna lopen we meteen door ook naar de cafetaria. Daar aan mijn linkerkant. Om daar een kijkje te nemen hoe dat geworden is. En natuurlijk daarna kunnen jullie heerlijk genieten bij het café. Om jullie ontbijtjes te nemen. En misschien straks zie ik jullie weer voor de lunch. Yes, zijn we er klaar voor? Ik hoor jullie niet? Ja, oké. Dat is de energy. Oké, laten we kijken. Nou, Marcel. 5, 4, 3, 2, 1 en... Ja, nou kom maar even kijken. Dit is onze nieuwe cafetaria voor jullie, dames en heren. Die zijn van harte welkom. En als jullie even ook straks meelopen, dan gaan we even meteen de cafetaria ook bekijken aan jou, hier aan mijn linkerkant. Loop maar mee. Nou, nu gaan we even bij de cafetaria zelf, waar je straks natuurlijk kan bestellen. Want je wilt zitten, maar je moet ook natuurlijk kunnen bestellen om heerlijk bij ons hier bij het café te zitten. Nou, hier is het mooie cafetaria, zoals jullie kunnen zien. Nou, ik zal even een klein uitleg geven ook. Nou, hier sta je dan bij het begin van de cafetaria. En hier heb je dan een QR-code. Hier kun je dan gerust scannen en dan kun je ook de menu zien van de cafetaria. En hier hebben we dan een dienblad, soepen, gehaktballetjes, een heerlijke Yogo-logo die altijd hier heel erg gewild is. En natuurlijk voor je heerlijke pastitjes voor onderweg natuurlijk. En we hebben veel diverse variatie dit keer. En we hebben onze collega's dan die helemaal klaar zijn voor jullie om jullie te bedienen. Dan een applaus voor hun. Onze toppers, onze team die jullie zullen bedienen bij het café. En natuurlijk, als jullie altijd vragen hebben of bepaalde wensen hebben, zijn jullie van harte welkom om deze met ons te delen. En ik zou zeggen, geniet ervan en een fijne dag verder. Dankjewel allemaal.
Nós aqui na Varantil, Zelândia, com a grand opening nossa cafeteria, sumamente bonita, mas eu vou mirar aqui não. Agora na cabine aqui não, nós temos grand opening, mais tremendo mesmo. Pero não é isso. Há grande dia, para nós temos celebração total. Foi o 23 de nossa serra e finalmente 9 de setembro, nós abrimos nossa cafeteria, sumamente bonita, pero ainda mais grande, nós temos mais lugar para cozinhar. Nós temos uma cafeteria moderna com mais opções agora aqui. Pero não é isso, entre 10 horas para 2 horas, ou para ser conosco e comprar o lunch, ou receber coi bebê grátis para enjoy o lunch aqui na nossa cafeteria. E não é isso, nós temos mais, nós gasta de 5 florins mais, para ir na bupon, queremos na entrada e nana, e facilmente pode chance ganhar uma machine aparato aqui na Varantil Islândia. Nós vamos aqui na Varantil.